In 1997 opende brouwerij Malheur haar deuren en brouwde haar bieren volgens een oude klassieke methode. Dit doen zij echter wel in de modernste installatie. Deze familiebrouwerij is nog steeds 100% zelfstandig. Dit bier heeft een bleekgouden kleur met een ferme witte schuimkraag. In de geur kom ik limoen, citrus, druiven, gedroogde vruchten en wat kruiden tegen. De smaak laat wat fruitigheid van meloen los en het koolzuur tintelt zachtjes tegen je gehemelte. Het bier om te serveren bij oesters, maar eigenlijk kan je bij elke feestelijke gelegenheid wel proosten met dit bier. Santé!